Hey Ruben. Hey Ruben! Ja, ze hebben jou betrapt. Ja, ze zagen jou rijden. Want jullie komen niet uit Limburg? Nee, wij komen uit Twente. Uit Twente. Ja, Als ik weer zo'n tukker zie, Ja, vol precies. met bier en sympathie. ja. Hoe vaak heb je dat al gehoord? Nou, vandaag nog niet, maar ja, dat hoor je wel eens, ja. Ja, Ja. wat zingen jullie over Limburgers? Nou, ik heb geen idee. Niet? Nee. Oh, oké. Nee, niet echt, nee. Hey Ruben, had je niet verwacht hè? Nee, Een camera. nee. Hoe oud ben jij? 7. Oh, 7. Sorry, ik zei 8. Je vader zei Ja, al het is 8. bijna 8. Bijna 8, hè? Bijna. Oké. Bijna 8, dat was het, ja. Hey, jullie zijn een eind van huis, maar toch moest jouw motortje mee. Ja. Want? Lekker jezen. Lekker zezen. Ja, dat kan niet mooi, hè? Heb jij zelf, papa, een achtergrond als crossert? Ja, hobbymatig. Hobbymatig. En ja, het is weer wat het is. Het blijft net trekstaal, hè. Het is gewoon een soort magneet. Ik vind het zelf ook mooi. Dus ja, ze hebben een crossertje, ze hebben een katje. Dus Oh, ook nog? ja, zeker. En wie is ze? Ik heb nog een zoontje. En ja, die doet dat ook graag. Oké. Ja. Is die nou ook mee? Die is ook mee, alleen die zit in het huisje. Oké. Ja. Dus jullie zijn met hoeveel op pad? Nou, we zijn eigenlijk met de familie, hè. Met Wie is er opa, allemaal mee? oma. Opa, oma met tante. Nog een tante. 3 ooms. Ja. Ja, Nee toch? ja, 2. Teun is ook jouw oom. En Ja. Gijs komt vanavond. Ja. Wie is Gijs? Eh. Ja, is ook jouw oom, hè. Ja, En hoe heet je broer? Luc. Luc. Hoe oud is Luc? 5. 5. Luc is 5. Ja. Oh, die moet alles van jou leren nog. Nou, ik denk andersom. Ja? Ja. Ja. Wat is Luc voor een type dan? Luc is... ja. Altijd de knieën kapot? Ja, dat ja. Oh, dat. 3 keer per dag andere kleren aan. Die doet en denkt daarna. Ja, ja. En vaak gaat het goed, maar soms dan gaat het mis, hè. Ja. Nee, Hij maar- is iets meer afwachtender. Mag Luca ook al met jou mee op de motor? Ja? Ja, zeker, hè. Ja, maar Ruben volgt netjes de paadjes, maar Luc die slaat af en die ziet wel waar hij uitkomt. En Ja. waar rijden jullie met dat kartje dan? Bij ons in Twente op de industrie veel, soms naar de baan toe. Ja. Ja, gewoon puur hobbymatig hoor. Ja, leuk man. Ja, misschien als ze ouder zijn dat het nog anders wordt. Maar het ligt er maar net aan hè, wat ze willen hè. Past hij in de auto? Hij past in de Audi. Ja, papa heeft een grote auto hè. Dat past, zeker. Cool. Ja, Hey, en wat doe je in het dagelijks leven? ik heb een hoveniersbedrijf. Druk? Heel druk. Ja? Ja, eigenlijk te druk. Hoeveel mensen heb je in dienst? 16 toch? 16 ja. Ja, 16 toch, zegt hij. ja 16. 16 man hè. Help je ook soms wel eens een beetje mee, Ruben? Ja? Elke zaterdagochtend hè. En wat mag je doen dan? Waar rij je wel eens op? Op de shovel. Nee! De shovel hè. Zo'n grote? Cool. Ja, ja zaterdagochtend 7 uur eruit hè. Oh, dan sta je samen met papa op? Ja, Oké. al voor papa staat hij op. Oh ja. Ja, oude kleren aan hè. Samen ontbijten? En dan naar de zaak hè. Is de zaak aan huis of niet? Nee, Nee. een klein stukje rijden. Oké. Ja, mijn ouders wonen naast de zaak, mijn vader is de zaak begonnen. Ah, En in 2012 hebben we het overgenomen. dus je hebt het stokje letterlijk van je ouders overgenomen? Ja, er zat dan nog een schoffel aan, hè, aan dat stokje. Ja, zeker. Maar was dat vroeger dan het bedrijf bij jou thuis ook voor jou, net zoals met Ruben nou, de eerste kennismaking met handen uit de mouwen steken? Ja, dat was echt zo. Ja, dus ja, vanaf het begin af aan, je wordt ermee opgegroeid en ja, je weet niet anders. Het hoort er gewoon bij, je moet dingen doen. Soms als het echt heel druk was, werd je van school gehaald. Dan moest je gewoon helpen. Wow. En dan moet jij ook, hè. Het is gewoon zaterdagochtends eerst werken en 's middags mogen ze lekker doen waar ze zin in hebben. Eerst Maar- centjes Maar verdienen. hè. je haalt hem niet van school af, neem ik aan. Ik Als het haal heel hem druk niet van is. school af, nee. Nee, daar heeft hij de leeftijd nog niet voor.
Maar zat jij dan vroeger niet zo ongeveer met je neus tegen de ruit gedrukt van de school van je hopelijk komt pap me halen? Ja, nou ja, je wist het wel als het heel druk was. Het voorjaar kwam aan, dan werd het echt druk. En dan had je grote kans dat je om werd geroepen en dan mocht je naar huis. Ja, maar dat gebeurde te weinig hoor, vond ik. Dus ja, zo ging het hè. We moesten altijd hard werken hè. Maar als je het over de zaak hebt, dan beginnen zijn oogjes te glimmen hè? Ja. Dat vindt hij wel leuk. Ja, dat is leuk hè. Het is wel heel druk. Weinig tijd overal voor. Maar soms hebben we overal tijd voor hè. Dan maken we tijd. Ja. Ja, zo is dat. En is de mama van Ruben en Luc ook mee? Ja, zeker. Die is ook mee. Ja? Ja, En we hebben nog een klein zusje. ja ook nog. Nee! Hè. Fleur hè. Oh, die is nog kleiner dan Luc? Ja, die is 1. Ja, Wow. Die is 1, zeker. En Ja. die wordt bijna 2. Die wordt ook bijna 2 hè. Ja. Ruben, is het leuk om een zusje te hebben? Toch wel? Ja. Ja? Ja, dat is 2 handen op 1 buik. Ja, is die echt Ja, grote broer? Ja, Ja? Tot vervelens toe. Ja. Ja. Is Fleur ook een beetje leuk om mee te knuffelen dan? Kijk. Ja, maar Fleur vindt het soms niet zo leuk meer hè. Is hij dan te knuffelig? Ja, de hele tijd. Hij loopt de hele dag achteraan. Als Oké. het even kan hè. Ja. Zo is Mooi het. man. En dan heb je een mooi gezin. Ik heb een prachtig gezin. Ja. Ja, dat heb ik zeker. Ja, absoluut. Altijd gewild ook. Ja, zeker. Want hoeveel broers en zussen heb jij? Ik heb zelf 3 broertjes onder mij en 2 zusjes onder mij. Ik ben de oudste van de 6. Ja. Maar jij vindt 3 wel genoeg. Nou ja, je weet het nooit Je hè? weet het nooit! Nee, je weet het nooit. Ik bedoel, weet je wat, het is nu is het hartstikke druk. Maar ik denk dat op latere leeftijd is het echt gezellig. Dus ja, het is... Het zijn goed, nu nog ja. met alle respect de tropenjaren. Ja, Ja. het is druk, maar goed. Het lukt allemaal hè? Ja. Ja, zeker. Doet papa ook luiers wisselen? Ja, daar maakt papa niks Nee? uit. Nee, daar maakt papa helemaal niks uit. Oké. Papa wil eigenlijk alles wel doen. Nou Hè? ja, en als hovenier zit je ook in de meststof, hè? Ja, ik bedoel, Dus- hè, wat is het verschil, toch? En papa, Hè? papa dan ook in de sloot springen? In de sloot springen? Ja. Waarmee? Of me dat ook niks uitmaakt? Ja. Nou, dat is wel een beetje koud nu, hè? Spring jij graag slootje dan? Ja? Ja? Dat ging mis zijn in de zomer, hè? Ja, Wat? Wat ging er mis dan? ik belandde op mijn hoofd. Wow. En toen? Toen was ik in water gevallen. Ja. Nou ja, dat lukt jou altijd, hè? In het water vallen. Maar verder niks aan de hand? Nee, Nee. ging helemaal goed. Oké. Ze kunnen wel wat hebben. Hè? Mietjes worden niet geboren, hè? Die worden gemaakt. Toch? Met andere woorden, ze moeten met vallen en opstaan Ja, groot zo is het worden. toch? Ja, Ja. zo ziet er één groot geworden, toch? Nou, niet iedereen. De meeste wel. Niet te beschermend zijn. Af en toe even de andere kant nou, op zo kijken. is het ook. Ja, dat vind ik ook. Ik bedoel, laat lekker gaan hier. Hey, Hè? heb jij nog enige, hè, want je komt zelf uit een groot gezin. Heb jij nog enige druk gevoeld van je ouders om de zaak over te nemen? Nee, totaal niet. Nee? Nee, totaal niet. Nee. Want je moet er natuurlijk ook zin in hebben. Ik denk dat ik het zelf al eerder had beslist dan mijn ouders dachten. Ja. Dus ja, maar je wordt ermee opgegroeid en je ging wel naar school. Met tegenzin ging je naar school. En als ik terugkwam van school, dan was de tas in de hoek op de fiets naar de zaak toe. Oké. Altijd. Ja, zo En ging van het. hard werken is nog nooit iemand doodgegaan. Nee, maar zo is het ook. Of hij mankeerde bedoel, iets anders. Hey, hoe start je dat ding nou, Ruben? Ja, en dan? Wow, dat was het. Dat ging... Oh, is het nou een elektrische? Ja, is elektrisch. Ja. Ja, Handig. dat is eerst wel een gemotoriseerde, een echte, maar ja, het geeft in de buurt best wel overlast. Deze maakt geen herrie. Deze maakt bijna geen herrie. Nee. En Milieuvriendelijk, hè? hoe lang kun je... Whoop. Hou vast, hou vast. Oh, er zit zelfs een... Standaard. Kijk, en een sleutel. Hop.
En hoe lang kun je rijden voordat hij leeg is? Als deze op zijn, dan is die leeg. Nou, Oh, maar je hebt nog veel streepjes. 3 kwartier kun je wel rijden, hè? Ik zou er ook wel een willen. Maar ja, is een beetje klein voor mij. Maar dan pas jij hier en dan Luc die kan daar nog. Ja, het kan wel, maar of het Maar- verstandig is, die tweeën. Ja, precies. En met een... Ja. Leuk man. Denk je dat je blijft crossen? Ook op een grotere? Ja? En dan samen met papa naar de zwarte cross, hè? Ja, zulke soort dingen, hè? Ja, wie weet. Leuk. Hey, dankjewel. Veel plezier hier op vakantie.